Vandaag gaan we natuurlijk weer schminken en vandaag schmink ik mezelf in plaats van iemand anders. En we gaan vandaag een schattig hertje maken. L11 alarm! Ik ga een mooi opzetten met poeders en Geerke met pigment. Ik begin met een witte onderlaag hoe dadelijk de poeders gaan komen. En waarom? Omdat dan mijn poeders veel mooier pakken. De witte zit ik niet heel heftig op, maar net een beetje. En dan ga ik dan met press powders aan de slag. Ik begin met een lichte groene tint. Die nog relatief dicht bij mijn eigen huidskleur ligt. En dan zet ik mijn contouren met aan. En dit doe ik ook hier op het voorhoofd. Zodat we mooi die kleur laten doorlopen. Dan ga ik naar een tint donkerder op een nieuwe kwast. Dus dat in mijn tuin veel heftiger is. Dan pakken we een nieuwe kwast en kan ik je mooi wegblenden met de lichtere kwast. En dan pak ik zelfs nog één tint donkerder om hem nog wat meer diepte te geven. Ik ga nog even terug naar de lichte om het geheel mooi te blenden. Nog een keer terug naar de middelste kleur. En door die kleuren om en om te blijven gebruiken krijg je een hele mooie kleuroverloop. Dit gedeelte heb ik klaar. Ik wil hem wel nog een beetje een mooie glans geven. Her en der, niet gans, net een highlightje. Op het jukbeen en boven op het voorhoofd. Onderlaag is klaar, door naar de ogen en dan ga ik dezelfde kleuren groen gebruiken. En blend hem mooi omhoog. En dan ga ik dan met een tintje donkerder, met die donkerder er vanuit, ga ik die ogen dusterder maken. Op het bewegend ooglid zet ze weer de mooie glanskleur aan. En onder de wenkbrauw zet ze ook een lichte glanskleur. Die wenkbrauwen mogen ook mooi donkerbruin worden. Die voor mij weer wel aardig kleur. Maar ik maak ze toch nog even wat dieper groen. Dan willen we natuurlijk ook de neuscontour nog doen. Ik heb het hertenneusje kunnen gaan maken en dat doe ik met een donkerbruin vanuit de wenkbrauw richting de neus. En ik zet ook weer de glans, wat ik op het voorhoofd heb staan, naar beneden over de neus. We gaan de ogen nog afmaken, want die zijn nog niet klaar. Hertjes hebben altijd grote ogen. Ik pak mijn witte schmink. Ik maak even een papje van, zodat ik onder mijn oog, direct aan mijn oog vast, een hele mooie strakke witte link intrekken. Dan zie je meteen dat het oog veel groter maakt. En met het wenkbrauwpenseeltje en de donkere kleur maak ik het nu hieronder een beetje extra donker, want het is dadelijk die nieuwe wimperlijn. Dan blend ik ze met een lichtere kleur nog uit en dan hebben we de hertenoogjes staan. Dan gaan we door naar de vlekjes en nog het versieringen, want we gaan er echt wel een beetje een boshertje van maken. Ik heb dadelijk een mooie versiering voor het hoofd hangen, dus op mijn voorhoofd hoef ik niet veel te doen. Maar ik wil wel dat hier wel nog gaat gebeuren. En ik ga met splitcake bloempjes maken op mijn gezicht. Ik pak weer een breed penseel en ik doe van links naar rechts de kleur in het penseel blenden en van rechts naar links. Altijd uittesten op de handje en dan gaan we starten. Wat ik rechts doen, doe ik ook meteen aan de andere kant. Pak ik met groen nog wat blaadjes erbij. Maar we willen natuurlijk wel in die boskleuren blijven. En dan doen we nog een paar dubbelde bloemetjes met mooi wit en bordeauxrood. We maken een papje weer, even een penseeltje zuiver maken en dan doorheen. Ik maak het puntje van mijn bloemenpenseel vrij. Even testen op de handje. En eigenlijk het enige wat we nu nog willen doen, is natuurlijk het neusje en gaat vlekjes. Hertenvlekjes. We gaan het neusje maken. Doe ik ook met poeder. Zet hem aan met een mooie donkerbruin. Kijk, ziet toch meteen schattig goed, hè? En wat ik dan zelf altijd mooi vind, is om hem een beetje naar boven te brengen. En ik zet altijd nog een glansje even met de vinger. Ik ga het verder door naar beneden. Dan zijn we alweer aangekomen bij het doen van de lippen. Mooi, bordeaux, rood. En ook hier is het natuurlijk weer super mooi om er een glansje overheen te zetten. Om er nog wat extra aandacht her te trekken. Van mij moet er dan ook nog wel wat van de bronskleur bij. Gaan we door naar de wimpers. En bij een hertje heeft niet één paar wimpers, maar 2 paar wimpers. Want een hertje heeft grote ogen. Gaan ze eerst even een likje mascara geven. En ik ga aan de bovenkant alvast de eyeliner zitten waar de wimperlijn ook direct in zit. Ik ga voor lekkere grote wimpers. Aan de onderkant gaan we ook wimpers plekken. Dat doe ik met huidlijm. Kan ook weer met wimperlijm. En dat doe ik op dat randje waar het wit
overheid. En ook aan deze kant zitten we de wimper neer. En voilà, dan hebben ze echt super grote hertenuisjes. En dan gaan we hem afmaken met een pruik en een gewei. En dan is hij helemaal klaar om vast te gaan vieren. En het hertje.